Vandalen hebben justerjong voor een groot gaslek zwargen op de Emma-kade in Ljouwert. Om te werken wordt onder de tieklissen de gasleidings en onbekenden hebben er een stienboppen op smieten. 20 mensen moesten haar een huis voor een kwartskoft uit. Nevens Enexis hier de oornemer het gat afdekken matten. Tialf krijgt echte concurrentie de binnenplannen voor een groot topsportcentrum aan de A12 bij Zoetermeer. In dat centrum had de 2 ijsbaan van 400 meter, een topmedisch centrum komen en een hotel. Het initiatief komt van elektronica-concern Siemens, bouwer Dura Vermeer en ingenieursbureau Royal Haskoning. Die willen er 200 miljoen euro in investeren. Vannacht vriest het 5 graden. De bewolking neemt daar in de Wienhelft aan dat er een gevoelstemperatuur van min 14 tot min 16 graden. Morgen is een extreem koude dag voor de tijd van het jaar. De temperatuur lijkt krek boven nul, maar het viel volle kouder aan bij een hudde wien.